Zo beroest het wetter van de morgen het Zaandepot in bij de Werpsterhoeken. Op het Zaan is het nog even wachten, want dat komt van 4 kilometer verderop uit de Zwettehaven. De piepleiding gaat dwars door de Graide, bij Kanaalendel en Oersletten. Een dwarseme oplossing die het heel wat heen-weer van vrachtwagen uitspaart. Het scheelt een heleboel CO2, want u begrijpt als u vrachtauto's rijden die verbruiken nogal wat diesel. Dat gebeurt nu ook wel, maar veel minder. En aan de andere kant wat ook meewerkt is dat we veel minder vrachtwagens op de weg hebben. Dus het voor de bereikbaarheid, maar zeker voor de veiligheid ook een belangrijk iets is. En een kwartier na het eerste wetter komt het eerste zon. Nou, duidelijk te zien aan de donkere kleur. Al met al is er voor de zuidelijke heek 1 miljoen kuub zon nodig. Het zal opslaan worden in 4 depots. Maar waar is al dat zonijs voor nodig? Nou, dat zand is vooral nodig om hier de oplossing voor de toekomst te maken. En eigenlijk om die weg te maken. We moeten bij Werpsterhoek een aantal kruisingen maken waarvoor we omhoog moeten. Maar ook in het veld, in het weiland hebben we gewoon het zand nodig. Omdat die weg een stuk stevigheid moet krijgen. En dat doe je door er zand onderaan te brengen. De zonspuiterij is eigenlijk nog maar het begin van de werkzaamheden aan de heek. De dik moet eind 2014 klaar wezen. Want die tijd zal het nog wel wat oorlog zijn voor het verkeer en omwenners.